Hallo, vaartje gutijsie pipies alpe kalde doemse kari en jech neach. Hamisha, le pediche, le jejiche, evriche, kemera hau. Ha ik daar al tapelet? Nische, ha een geestjet billen en drooi. Een bien al ik jellak in een bliane. Wel, ha mi weer rousig agus is skruute gejerk gesta zijn, agus je flikkers niet gest, gaan je met bullig kindje haast. Ha sin jullie veel, en dat is een schietje, een bin al ik jou, ik in je blinden, dit werk, en je kan scherk, en al ik. Ha sin jullie veel, en dat is een schietje, een bin al ik jou. Ik in je blinden, je werk, en je kan snel, en